Het nieuws van middernacht. Het KMI verwacht vanavond en vannacht de doortocht van een onweersgebied. Morgen wordt het eerst wisselvallig en beduidend frisser. Vanaf overmorgen is de zomer er terug. Het nieuws met Jan van Dam en voor de sport Lode de Smet. In Kroatië is vandaag beduidend minder gevochten, maar Kroatische troepen en Servische milities weigeren vooralsnog om zich terug te trekken. In Zaïre is de nationale conferentie dan toch begonnen. Van de regering mag ze maar 3 weken duren. Club Brugge heeft de Supercup gewonnen. De bekerhouder versloeg landskampioen Anderlecht met de strafschoppen. Na 90 minuten stond het 3-3 gelijk. Een Amerikaanse sprintploeg heeft in Zurich het wereldrecord op de 3x100 meter verbeterd. Bob Belko van het district Sisak liet vanmorgen vroeg al weten dat zijn manschappen zich pas terug zullen trekken als heel Kroatië weer onder Kroatisch gezag zal staan. Zijn voorspelling dat de oorlog om 6 uur vanavond alweer in volle hevigheid zal losbarsten is echter voorlopig nog niet uitgekomen. Het lag ook in de lijn der verwachting dat de troepen zich niet zomaar zouden terugtrekken en in de Balkan wordt een ultimatum wel vaker niet nagekomen. Maar al met al lijkt het bestand wel te zijn teruggebracht op een staakt het vuren in de allerengste zin van het woord. Afgezien van een aantal gemelde schietpartijen waarbij geen doden vielen, wordt er inderdaad niet meer gevuurd tussen Serven en Kroaten. Maar daarmee is dan ook alles gezegd. Een politieke oplossing of de wil daartoe is nog niet te bespeuren. De vraag lijkt dan ook niet of het akkoord zal houden, maar slechts hoe lang het zal duren voordat er nieuwe vechtpartijen zullen uitbreken. Gert van Weiland, Zagreb. In Griekenland heeft de conservatieve premier Mitsotakis zijn eigen dochter uit de regering gezet. Met haar verdwijnen nog een paar andere figuren uit het kabinet, maar de belangrijkste ministers, zoals die van Buitenlandse Zaken, Defensie en Financiën, blijven op post. Het is de eerste keer sinds zijn aantreden vorig jaar dat premier Mitsotakis zijn regering ingrijpend wijzigt. De laatste tijd had hij in de Griekse pers veel kritiek gekregen om de manier waarop hij zijn eigen familie zou hebben voorgetrokken. Vooral het zogeheten aanmatigende optreden van mevrouw Mitsotakis bij het bezoek van de premier aan Moskou zette veel kwaad bloed. In Zaïre mag de nationale conferentie hooguit 3 weken duren. Dat heeft premier Moulumba gezegd op zijn openingstoespraak toen de conferentie na het vele uitstel dan toch van start ging. Moulumba maakte ook duidelijk wat het officiële Zaïre van de conferentie verwacht. Vanuit Kinshasa, Lieve Verstraeten. Handig en evenwichtig. De openingstoespraak van premier Moulumba heeft de grenzen afgebakend voor de onderhandelingen tijdens de nationale conferentie. Er is geen kolonisator meer die we met alle zonden kunnen beladen. De Zaïrezen moeten de hand in eigen boezem steken. Alle fouten uit het verleden zijn bespreekbaar, maar zonder passie en zonder harde woorden. En diegenen die nu bij de oppositie zijn, hebben ooit ook met het regime meegewerkt. Zij dragen hun deel van de verantwoordelijkheid. Aujourd'hui, de l'autre côté de la barre, ont eux aussi, et presque tous, été aux affaires à une époque plus ou moins lointaine, qui nous aurait à notre tour été loisible. De démontrer qu'ils partagent à des degrés divers, certes, la responsabilité de la dégradation générale. De gematigde reacties op de banken bewijzen het. Moulumba heeft zijn huiswerk goed gedaan. De gesprekken die hij de voorbije dagen had met de oppositieleiders hebben vrucht afgeworpen. Tenminste, de openingszitting wordt niet gebruikt om de aanval in te zetten tegen het regime van president Mobutu. Of dat zo blijft, zal volgende maandag blijken. Want dan is er een nieuwe openbare zitting. Lieve Verstraeten, Kinshasa. Eigen land. In de zaak van de 5 lichamen die vanochtend in Belleuil bij Doornik zijn gevonden, heeft de moeder van een van de slachtoffers een mogelijke verklaring. De moeder van een van de vermoorde neefjes denkt aan een conflict om een tweedehandse wagen. Vanochtend waren in een bos dichtbij de autoweg naar Frankrijk 5 lichamen gevonden in plastic vuilniszakken. De slachtoffers zijn geïdentificeerd als een Frans echtpaar, hun 3-jarig dochtertje en 2 neefjes. Volgens de eerste gegevens zijn ze koelbloedig afgemaakt, zodat gedacht wordt aan een afrekening. Door een brand bij een scheikundig bedrijf in Veluwe is de autoweg Brussel-Parijs vanavond een tijd lang gesloten. Gevreesd werd vooral voor een gifwolk uit een tank met 20 ton appelzuur. De tank heeft het niet begeven en het gevaar is intussen geweken.
Wel hing over het industrieterrein van Feluy een dichte zware rook. Daarom ook kregen de mensen uit de omgeving een tijd de raad om ramen en deuren dicht te houden. Het sportnieuws. Op de wereldklasse atletiekmeeting in Zurich hebben de Amerikanen Burrell, March, Mitchell en Lewis een nieuw wereldrecord gevestigd op de 4x100 meter aflossing. Er werden ook drie beste wereldjaarprestaties geleverd. Zurich is traditioneel de best bezette meeting van het seizoen met een budget van 80 miljoen Belgische frank. Carlos de Veene volgde de wedstrijden in het Letzigrund Stadion. Eén wereldrecord, vier beste jaarprestaties en één geëvenaard. Dat is de balans van het laatste grote rendezvous voor de wereldkampioenschappen atletiek over een goede twee weken in Tokio. Buitengewoon was de prestatie van het Amerikaanse sprintviertal March, Burrell, Mitchell en Lewis op de 4x100 meter. Nieuw wereldrecord in 37-67. 1200ste van een seconde sneller dan het vorige wereldrecord dat de Amerikanen sinds vorige zaterdag deelden met het Franse nationale viertal Morinière, Sangouma, Trouabal en Marie Rose. Deze Fransen eindigden hier in Zurich als tweede, maar bleven niet onder hun oude record. Voor een indrukwekkende verrichting zorgde de Keniaan Jobis Ondieki op de 5000 meter. Ondieki bleef tot aan de vierde kilometer 2 seconden onder de wereldrecordtijd van Aouita en finishte uiteindelijk in 13.01.82 op 2 na de beste tijd ooit en veruit de topchrono van dit seizoen. Nog beste jaarprestaties waren er voor de Braziliaan Barboza op de 800 meter, de Zambiaan Matete op de 400 meter horde en de Sovjet-Russische Artyomova op de 1500 meter. De Algerijn Morselli evenaarde ook al op de 1500 meter de beste jaartijd. Mooie prestatie ook van William van Dijk. Vijfde in de 3000 meter stiepel in 8.19.29, zijn beste tijd van het seizoen. De wedstrijd werd volledig beheerst door de Kenianen. En winnaar was Moses Kiptanui in 8.13.11. Carlos de Veene. Bekerwinnaar Club Brugge heeft voor de vijfde keer de Supercup gewonnen. Club speelde in het Constant van den Stokstadion 3-3 gelijk tegen landskampioen Anderlecht. Maar het toonde zich sterker in de strafschoppen die onmiddellijk na de 90 minuten van de wedstrijd werden genomen. Club kwam al in de 3e minuut van de match op voorsprong via Distel. Anderlecht bracht het betere voetbal en de Grijze en Nilis zorgden voor 2-1. Maar nog voor de rust kwam Brugge opnieuw via Boy en Borkelmans op voorsprong. 3-2. Oliveira bracht in de tweede helft de 3-3 eindstand op het bord. Club Brugge won daarna de strafschoppen met 6-5. Het Anderlechtstadion werd pas vanmorgen door minister van Binnenlandse Zaken Tobak goedgekeurd voor deze Supercup. Een deel van het stadion staat momenteel in de steigers en moest worden afgeschermd met een gordel van containers. Maar er werden geen problemen gemeld. En Johan Museeuw heeft de tweede rit gewonnen in de ronde van Groot-Brittannië. Hij was de snelste in een massaspurt. In het algemeen klassement blijft de Australiër Andersson op de eerste plaats. Rudy Verdonk staat tweede. In eigen land heeft de Duitser Olaf Ludwig de eerste grote prijsrit van Steenbergen gewonnen. Een nieuwe wedstrijd over 200 kilometer. En dan nog de kranten van vandaag, donderdag de 8e augustus. De meeste grote koppen gaan over de vondst van 5 lichamen in Belluy bij Doornik. Uitgemoord om auto, vraagt die nieuwe gazet. Het Belang van Limburg formuleert het anders. 5 familieleden vermoord na ruzie om tweedehandsauto. Het laatste nieuws gaat in dezelfde zin door met gruwelmoord van Belluy om auto. Het nieuwsblad constateert, afgemaakt met kogel in het hoofd. Gazet van Antwerpen voegt eraan toe, lijken gedumpt in vuilniszakken. Het volgende nieuwe gids tenslotte titelen, familie geëxecuteerd. 2 andere onderwerpen nog. De Standaard weet van een omweg buiten het ambtenarenstatuut. Financiën krijgt straks informatici via dochter VZW. De Financiële Economische Tijd ziet het resultaat van de lagere roerende voorheffing met beleggers in steeds meer buitenlandse coupons in België. Dan nog de hoofdpunten. In Zaïre is de nationale conferentie dan toch begonnen van de regering maximaal 3 weken duren. In Kroatië is vandaag beduidend minder gevochten, maar Kroatische troepen en Servische milities weigeren vooralsnog om zich terug te trekken. Club Brugge heeft de Supercup gewonnen. De bekerhouder versloeg landskampioen Anderlecht met de strafschoppen. Na 90 minuten stond het 3-3 gelijk. En een Amerikaanse sprintploeg heeft in Zurich het wereldrecord op de 4x100 meter verbeterd. Dat was het nieuws. Thank you.
Nachtradio met Mark Onklinks.